Ja. 56 pagina's met alleen maar een mooie layout. Gefeliciteerd met dit fantastische boekwerk. Ja, hij is steeds dikker geworden. Ja. Hè? Ja. En achterop hebben we nog de beste communicatietips. Dat is, vind ik ook echt wel leuk als je even snel toch wat wilt opsteken. Hoef je alleen maar de achterkant te lezen. We zijn ook heel trots op de voorkant eigenlijk. Het is een schilderij van Lisbeth Jimmink en die heeft ook... En de binnenkant heeft ze nog meerdere collages geleverd als illustraties. Dat zijn wel dingen die maken het gewoon net af. Ja. En verder zijn we natuurlijk heel dankbaar aan al die mensen die hebben willen bijdragen. We staan nu in de grote kerk in Monnikendam. Daar hadden we heel graag een jubileum-event gevierd. Met een heel groot deel van jullie vorige week. Maar dat was gewoon nu moreel niet verantwoord met dat wat er vanwege corona van ons gevraagd wordt. Maar het magazine is wel gelukt. We hebben dat in januari bedacht. We hebben de hele zomer er heel hard aan gewerkt. En we zijn heel erg blij dat het er is. Roderick, wat zijn jouw favorieten? Nou, er staan een heleboel artikelen in. Een aantal waar ik zelf meegewerkt heb, omdat ik vind dat die mensen een fantastisch verhaal hebben. Maar ik zie ook veel andere artikelen. En wat ik zelf ook heel erg grappig vind, is dat wij er ook nog wat recepten in hebben gezet. Dus het is voor ieder wat wils, voor alle smaken. En het is hopelijk voor iedereen ook echt een leuk ding om te bewaren. Ja, precies. Wat we heel graag wilden voorkomen was dat het wij van wc-eend verkopen wc-eend zou worden. Dus we hebben geprobeerd om een zo breed mogelijk palet aan mensen te interviewen waarvan wij denken dat ze een goed verhaal hebben. Dus een manager van het Leger des Heils, een psychiater, iemand van Defensie, een stuk over rituelen, een stuk over prikkels en autisme. Onze lievelingsrecepten. En er zit ook heel veel kunst in. Hele mooie, de vormgeving is heel erg goed gelukt, vinden wij zelf. Nou, ik denk dat het heel mooi weergeeft, 15 jaar mediation, want mediation is net zo gevarieerd als dit blad. Wat zijn jouw favorieten van dit blad, Eline? Waar ben je trots op? Er staat ontzettend veel van mijn familie in. En dat is natuurlijk, daar voel je je ook een beetje van, nou moet dat nou? Maar vind ik het wel heel leuk dat dat zulke bijzondere mensen zijn en dat daar mooie verhalen uit zijn gekomen. Ja, dat geldt voor ons allemaal, want we hebben het alle drie in de familie gezocht. Ja. We zijn heel benieuwd wat andere mensen ervan vinden. Want ja, wat je er zelf van vindt is eigenlijk niet zo heel belangrijk in dit geval. We vinden het schitterend, maar wat vindt u?